Deze week is de collecteweek van de Hartstichting. Bij de Dwarendal maar een collectebus, dat mag je nou even net. Ja, door het coronavirus kan dat inderdaad het weer en dat is natuurlijk heel logisch. Maar het kan wel vervangend. Het kan via een online collectebus. Ik kan zelf een online collectebus ommaken en er zit al aardig wat geld in. Dus dat wordt hartstikke goed. Men kan gewoon online geld toemaken. En wil men dat bij mij doen, dan kan dat via mijn Facebookpagina. Even op ziekje, op mijn tijdlijn staat het dan. En dan kun je €2 starten, €4 of een tientje. Het allerbeste natuurlijk, hoe hoger hoe beter. Maar €2 is ook prima en dat kan eenmalig, dus dat kan al een jaar. En de meesten hadden ik een volgende krijgen, al rond de weekend, ben ze ook maar zwart te kennen voor de Hartstichting. Het gaat dus wel wat oors dan dat mensen wend binnen. Nou, het zal minder rennen, denk ik, dan een collectebus. Want daar doet men voort wat in. Dit is wel gauw geneigd om het te verjitten, wist wel. Dus dat kan wel gebeuren. Maar alles helpt nou natuurlijk. Dus dan maar op zo'n manier. Op dit moment sterven er gemiddeld 103 mensen per dag aan hart- en vaatziekten. Het is dus wel belangrijk dat er geld op hellen wordt. Nou, voor de Hartstichting sowieso. Want die broek het geld om hartziekten op te sporen en onderzoek en voorlichting. Dus de Hartstichting, ja, om daar geld op te gaan, dan ben je goed bezig. Ja, zeker weten. Dus mensen gaan naar mijn online collectebus. Jou wat aan de Hartstichting. Of pak het foldertje er even bij. Het ken ik via de site van de Hartstichting. Maar jou aan de Hartstichting. Dat zou geweldig wezen. Dank u wel.